Tussen 1986 en 2009 zag de Benelux-trein er in Nederland zo uit. Nederlandse intercity-rijtuigen en een Belgische locomotief. We staan hier met een locomotief uit de reeks 11. En deze reeks is eigenlijk de tweede generatie van de locomotieven die ooit de Benelux-treinen hebben getrokken door België en Nederland. Momenteel is dit de Benelux-dienst tussen Amsterdam en Brussel-Zuid. 2 Trax-locomotieven en daartussenin een aantal intercity-rijtuigen. Maar het begon ooit met de Benelux Hondenkop. Officieel hadden deze treinstellen de naam MAT 57. Ze reden vanaf 1957 en werden door capaciteitstekort sinds de jaren 70 vervangen door trekduwtreinen. Trekduwtreinen zijn treinen die bestaan uit een stam rijtuigen, waarvan 1 stuurstandrijtuig en aan de andere zijde een locomotief die de trein kan trekken of duwen. In de jaren 70 bestonden de Benelux-treinen uit een Belgische locomotief van de serie 25.5, Belgische rijtuigen van het type I4 en Nederlandse Plan W-rijtuigen. Het stuurstandrijtuig waren omgebouwde Plan D restauratierijtuigen. Sinds 1986 kwamen er nieuwe Benelux-treinen. Ook dit waren trekduwsamenstellingen. Ze bestonden uit Nederlandse intercity-rijtuigen en een stuurstandrijtuig en een Belgische locomotief van reeks 11. De Benelux-treinen werden in de kleuren van de 2 vervoerders gespoten, NS geel en NMBS rood. Er werden 59 van deze Benelux-rijtuigen gebouwd, waarvan 11 met bestuurderscabine. In deze cabines zat de Belgische stuurtafel om te kunnen werken in combinatie met de Belgische locomotief. In tegenstelling tot Nederlands materieel zat de machinist in deze rijtuigen dus aan de linkerkant. Aan de andere zijde van de trein zat de locomotief van het type HLE 11. Deze loks zijn specifiek gebouwd voor het gebruik in de Benelux-treinen. We staan hier voor een element uit de reeks 11. En dus we moeten weten, het zijn eigenlijk locomotieven die gereden hebben op de Benelux-trein. Zowel de reeks 11 achter mij als de daaropvolgende reeks 12 zijn gebouwd op basis van een voorloper en dat is de reeks 21. De reden waarom dat er speciaal materiaal nodig was om te rijden tussen Brussel en Amsterdam, is omdat wanneer we de grens overstaken, gingen we veranderen van voltage. Dus we zitten in België op een voltage van 3000 volt. We zitten in Nederland op een voltage van 1500 volt. En dus we moesten locomotieven hebben die eigenlijk in beide voltages konden rijden. En de manier waarop dat praktisch gebeurde, is wanneer we aan de grens kwamen, moest de chauffeur van de locomotief even zijn bovenleiding naar beneden doen, wachten op een zone, een soort bufferzone waar er geen bovenleiding was en dan kon hem terug herbeginnen in de andere voltage. Ze waren inderdaad geliefd, niet alleen omdat het krachtige locomotieven waren, het waren locomotieven die het goed deden, maar anderzijds, ze hebben ook die typische kleur die je achter mij ziet, het rood en het geel. En dat was eigenlijk de originele kleur die gegeven werden om dezelfde kleur te hebben als de Nederlandse rijtuigen die erachter stonden. Ruim 20 jaar waren dit de kenmerkende Benelux-treinen voor de intercity-dienst tussen Amsterdam en Brussel. Tot Luxemburg zijn ze nooit gekomen. Vanaf eind 2007 zien we gerenoveerde ICR-rijtuigen in de Benelux-trein verschijnen. Deze rijtuigen waren bestickerd in de kleuren van NS Highspeed. Wat er gebeurd is in de jaren 2000, en dan zitten we rond 2008, 2009, waren die locomotieven eigenlijk, hadden ze veel slijtage. Begonnen we problemen te krijgen met treinen die afgeschaft werden, eigenlijk problemen met locomotieven. En daardoor moest er gezocht worden naar een nieuwe oplossing. En er ging natuurlijk in 2013 gingen de Vira-treinen aankomen. En dus stilletjes aan zijn we voor een tussenoplossing overgeschakeld eigenlijk naar Trax-locomotieven, dus andere locomotieven die ook die treinen konden trekken tussen Brussel en Amsterdam. En werden deze dan buiten dienst gesteld.
Dus wanneer dat ze volledig uit dienst werden gesteld, werden ze jammer genoeg bijna allemaal vernietigd, behalve die dat u achter mij ziet, die in de collectie van het historisch erfgoed van de NMBS werd opgenomen. En sindsdien zijn we eigenlijk blijven rijden met die tussenoplossing van Trax-locomotieven en IC-rijtuigen uit Nederland die verder die Benelux-trein laten rijden. En daarnaast hebben we natuurlijk ook een Thalys-oplossing, een hoge snelheidsoplossing tussen Brussel en Amsterdam. Het Spoorwegmuseum in Utrecht heeft nog een stuurstandrijtuig uit de Benelux-trein bewaard. Hierin is het interieur intact gebleven dat in de jaren 80 zo kenmerkend was voor de Nederlandse Intercity-treinen. Het Belgische Spoorwegmuseum, Train World, heeft de locomotief bewaard. Ja, ik denk dat het belangrijk is voor alle periodes. Heel veel mensen voelen de charme van een stoomlocomotief direct. Maar ik denk binnen dit en een pak 100 jaar gaan de mensen ook wel zoiets hebben van dit is een heel speciale locomotief. Het maakt deel uit van de spoorgeschiedenis en daarom is het belangrijk van ze bij te houden.